Uren, dagen, maanden, jaren vliegen als een schaduw heen. Het bekende lied van de oude jaar. Ook hier wordt het jaarlijks gezongen. Een bekend lied van de Nederlandse dichter Rijnvis Feit. Hij leefde rond 1800. Een tijd van romantiek, van sentimentaliteit. Een tijd die wellicht een beetje verdacht is voor liefhebbers van moderne literatuur. Uren, dagen, maanden, jaren vliegen als een schaduw heen. Het is een lied van vergankelijkheid. Een lied dat vertelt hoe het menselijk geslacht komt en gaat. Ras zal het nakroost ons bewenen. Het mensdom valt als bladeren af. Het is de ervaring van het leven van een mens. Het komt, het gaat voorbij. En zoals de prediker zegt, de tijd breekt spoedig aan dat niemand meer weet dat we ooit bestaan hebben. Niemand? Nee. Want hoe tijdelijk ook de mens is, God is eeuwig. Maar God ziet ons vanuit die eeuwigheid, al zitten we maar een klein stukje in de tijd. Rijnvis Feit schreef het oorspronkelijk als nieuwjaarslied. Het is niet een lied om terug te kijken, in somberheid, maar het is een lied om in realisme naar de toekomst te kijken en te weten dat de tijd verglijdt en dat wij daaruit zullen verdwijnen. Alleen zullen we wel blijven bestaan in de ogen van God. Uren, dagen, maanden, jaren vliegen als een schaduw heen.